Hoe gaat het nou, Steven? Ja, ik ben gaar. Ja, dat snap ik. Ja. Maar ja, de haast al Sanna hier, hè? 20 kilometer nog. Ja, nog een klein stukje. Ik had gehoopt dat ik dat nog een beetje gewoon hardlopend kon doen, maar dat was wel heel lastig. De finishbar hier achter mij, wie het startplak van Steven van der Pal van zijn triathlon, zijn Alverstede triathlon. 200 kilometer zwemmen, daarna 200 kilometer fietsen en als toetsje 200 kilometer draven langs de Alversteden voor het goede doel. Steven van der Pal, wie de eerste die de meeste tocht echt volbracht. Tak een week, dan bezie ik het Maarten van der Weijden. Maar wat doet het mooie mens? We zeggen waarom, mooi Stefan, maar zijn vrouw en mensen uit zijn begeleidingsteam. Kun je dit nog herinneren, Jere? Ja, deze kan ik mij heel goed herinneren. Ja, eigenlijk vanaf de bocht af aan tot en met hier, dat was wel heel bijzonder. Dus juist hier een heel soort mensen op een kant staan, die ben belutsen. Ik zag dat Stefan eigenlijk heel mooi dat laatste stuk terugzwom. Dat hij hier aankomt, dus dan wist van hey, dit punt 1 is behellen. Dus ja, dat rekt dan al een soort van vinkje van oké, dit is wat we als plan hier. Dit is slag. Is die überhaupt zwaar gemaakt? Nou, één keer met het zwemmen op een nacht wel wat. Had ik dacht van nou komt het er wel even wat meer op aan. En vanuit de begeleiding van maken we de goede keuzes. Weten we genoeg, hebben we het in de macht. Vooral ook in het stukje verder terug, waar ik een beetje pissig werd op de boot en op de mensen die erop zaten. Van, goh, we zouden er toch al lang zijn en hoe kan dat nou? En, nou ja, nog even een keertje een klein stukje verder zwemmen en ja, dan zag ik in één keer vanaf daar allemaal mensen staan. En dat was... De stemming was direct positief en mooi en jeetje, allemaal emoties. Ja, dat was heel gaaf. Ja, Balk heeft wel een bijzonder plekje. Ja, ik vind het echt wel koud hoor. Nou, ik was net een heel stuk op de Luts had ik gehad. En de Luts is natuurlijk heel koud vanwege de bedekking van de bladeren en de bomen. En het water was zo koud dat ik ja, op een gegeven moment dacht van... goh, ik kan gewoon niet meer harder en ik word alleen maar kouder. En dat heb ik op een gegeven moment aangegeven. En ja, met aangeven wist ik al, dit gaat zo niet goed. Dit was net hiervoor een dieptepunt. En vanwege de kou, vanwege het lijf. Je had één moment dat ik in de tocht ga, dat hij me bellen en dan zei van, het gaat niet meer. En dan heb ik gevraagd, ja, maar is het lichaam dan? Haast last? Of, nee, hij zei, ik heb gewoon geen zin meer. Dan zei hij, nou, we hebben heel veel scenario's genomen, maar dat scenario hebben we net genomen. Zei van, nou, hup, spring erin. En ik stuur je zo weg. Ja. Bikkelhut. Ja, Bikkelhut, klopt. Ik zei altijd zijn, hier mij net thuiskomen voordat er klaar is. En alles wat daarna kwam, zeg maar, dat gaf ook weer heel veel hoop en ook heel veel, ja, eigenlijk een hoogtepunt ook weer. Nee, zo is het van Paul. Kom op. Kom op. Verdomme. Hoppakee. Voor vandaag, ja, ik hoef niet hard. Ik kan lekker met Marco kletsen, tenminste proberen. En lolletjes maken, dus daar heb ik eigenlijk ook wel gewoon heel erg veel zin in.
tweede vaartje leeggetrokken. Tweede vaartje leeggetrokken? Ja, tweede vaartje en ik hoop dat ik een derde heb. Nou ja, hoe weer het tweede vaartje? Wat zeg je? Hoe was het tweede vaartje? Ja, op zich. Het lijf voelde eigenlijk best wel goed. Maar ik ben de hele dag misselijk geweest. En ja, ik heb wel eens lekkerder op de fiets gezeten, laat ik het zo zeggen. Eigenlijk moet je er niet aan beginnen. Dat is eigenlijk het beste advies wat ik kan geven. Want dit is in geen enkele manier gezond. Dus als mensen denken van nou, dit vind ik echt een heel goed idee, zou ik zeggen, nou, dat is het niet. Topprestatie en topsporters, dat is gewoon echt een hele andere mindset. Die gaan iets extreems doen, die gaan hun lichaam helemaal maximaal doen. Maar eigenlijk voor onze gewone Friese moet je moet dat gewoon eigenlijk niet willen. Doorgaan, doorgaan, doorgaan. Ik heb natuurlijk wel een paar momenten gehad dat ik echt eventjes moest slapen. Dat ze me ook vertelden van, nee, dat ik gewoon bijna heb gesmeekt. Van mag ik alsjeblieft hier wel even slapen? En dat ze me ook aankeken van, ja, hier kan je toch echt wel eventjes gaan slapen. Want je komt ook geen meter meer vooruit, dus pak maar eventjes een 3 kwartier, een uurtje rust. Zo. Ben je nou in slaap gevallen? Ja, mooi. Ik kan me herinneren dat ze op een gegeven moment zo desoriënteerd virus, dat is totaal niet bewust het virus. Ja, s'nachts natuurlijk, hè. En je bent zo kapot. Ja, dan krijg je wel eens van dat soort momenten. Gaat er dan net in Holland een alarm bellen, hoor? Of best wel af hierheen dat ze niet focus is van ik maar terug? Ja, ik heb een aantal momenten gehad. Ik doe mijn ogen dicht en eigenlijk komen er 2 tijgers op me af. En op me af en weer terug en op me af en weer terug. Dus toen heb ik Rutger, een van de begeleiders, erbij geroepen. En heb gezegd van nou ja, dit is er aan de hand, dit is wat ik zie. Ik weet dat het niet klopt. Maar dan weten jullie in ieder geval ervan. En wat hij vroeg was, ja, moet ik ze wegjagen of zo? Ik zei nee, het zit wel goed, maar ik wil jullie toch even op de hoogte zetten. Nou, we wisten echt van tevoren dat dat zou gebeuren. Op het moment dat zoveel van je lichaam vreeg is, ja, dan gaat het net continu goed natuurlijk. Je wist dat er hallucineren kan. Kom maar goed, ja, het lichaam kent dit. Ja, direct kippenvel. Dat was zo'n mooi gevoel. Dat was echt... ik had het natuurlijk helemaal niet door. En ik kon me aanlopen, misschien strompelen, misschien het betere woord. En al die kinderen en mensen hier. En ja, dat was echt ja, fantastisch. Krijgt het dan nog mij? Ja, echt eigenlijk alles heb ik heel goed meegekregen. Het kopje was echt heel scherp. Dat was eigenlijk de hele tocht van het zwemmen tot aan tot aan het einde van het lopen. Dat was echt wel heel scherp. Ja, ik vond het echt heel spannend. En met name ook de laatste dag, bij het hardlopen. En het was een van de heetste dagen van het jaar. En dan heb je heel grote risico's voor het zout in het lijf. En als dat zout veel te laag wordt, dan kan je daar in sommige gevallen hartritmestoornissen van krijgen. Ja, ik vond het een hele spannende dag. Dat dat goed gegaan is echt heel bijzonder. Ik heb natuurlijk heel veel van mijn maag en darmen verwacht, eigenlijk tijdens die tocht. En de laatste 50, 60 kilometer eigenlijk ook niet meer kunnen eten. Dus daar heb ik me wel wat zorgen om gemaakt. Van, goh, komt dit weer goed met mijn maag en darmen? Ja, gaat goed. Ik heb genoten. Je had ook een fantastisch begeleidend team. Ja, geniaal. Dat was, zonder hun had ik het echt nooit kunnen halen. Ik weet nog wel dat Stefan finishte en dat ik echt ontzettend blij en dankbaar was dat het gelukt was en dat hij nog dat hij het redelijke gezondheid gered had, zeg maar, en dat hij het overleefd had. Nou ja, dat herstel heeft natuurlijk ook heel lang geduurd. Ik denk dat ik de eerste 3, 4 weken echt slecht heb geslapen. Dat is de mazzel dan dat ik vakantie had. En dat ik ook echt de tijd had om goed te herstellen. Maar ik heb echt een aantal weken wel als een zombie geleefd, inderdaad.
heb alweer mijn doelen wat in mijn hoofd zitten. Ja. Ik ga met mijn fietskameraad Marco, die ook mij begeleid heeft tijdens de tocht, gaan we 300 kilometer graveltocht fietsen in juli, begin juli in Nederland. En ik wil eigenlijk wel heel graag in oktober meedoen aan het NK 100 kilometer trail. Heb je überhaupt ooit speed gehad? Van een start? Nee, nooit. Nee, dit was echt een fantastisch avontuur.